Wij supporten dat uiteraard vanuit Nederland. We hebben coaches die we graag naar Nederland halen en die we ook hier onderwijzen. Waar we veel interactie met elkaar hebben om van elkaar te leren. Ik heb gisteren nog even een coach gisteravond ontmoet. En ik heb ook gezegd, we gaan meer doen op Aruba. We gaan intensiever samenwerken. Er loopt ongelooflijk veel talent op Aruba en ook op Curaçao en de andere Caribische eilanden. Dus die samenwerking die is ontzettend belangrijk. Nou, we hebben een nieuwe voorzitter van de federatie. Ik heb net ook gezegd, we moeten goed contact houden met elkaar. Ik denk dat het een fantastische omgeving is om ook de sport verder te promoten. Dus wij zijn heel blij om zo'n week in oktober, november hier te doen en de sport te promoten en de kinderen clinics te geven en naar scholen te gaan. We hebben jullie fantastische helden rondlopen. Chadwick is daar één van. Hij heeft zich natuurlijk ontpopt als een enorme mooie prof in een mooie carrière en onderdeel van Team Kingdom. Ja, dat zijn wel de pareltjes. En uiteraard Sander, maar dat is een elite apart bijna, moet ik bijna zeggen. Dus wij zien heel graag de samenwerking tegemoet. Aruba completo, sakita estap nanku nós lo trabalho tomando den futuro, quando nós está cruzando e brug nang imeng tour e isla nang e federations nang junto, me dá agradeci, isso não qua elegi-me como presidente para sobrar sakita sempre também meta. Ora me hanha e amada aqui para me join e projeto para me rond e projeto que tá net algo que me quer hasi para sobrar me saco e istra da depender a ribije. E muito nang e clinics nang lo tá bom, nós tem Holanda no nos parte, nós começar build up back maneira turena sa Aruba akai hopi atrás den nos ranking, pero agora que nós arriba um caminho para nos preocupar para Aruba para começar back den ranking de baseball. Onda nós sabe data, nós tem hopi talento e me quero invitar pueblo de Aruba, gewoon bem afo imensamente para sobrar. Me também preparar time Aruba, com time que você nós tem sina hopi talento é fonan, que é também tá party choices hopi difícil que nós tem que fazer, pero Aruba lo tá claro para sobrar. Nós também tem hopi coisa para demonstrar. Dus me quero para vos nang support nós tem lo qual nós está fazendo. Me quero agradecer tudo gente que a se possível para o evento que vira sucesso. Também a ministra. Que sempre doen naar support e toere outro stakeholders nang me quero bisa os nang gewoon just dankie e sakita hopi importante para Aruba dus agora que nós está just guardando vosso support e me saco bastante lo support event aqui